We zeggen in de kranten een paar weken geleden dat een man dit boekje vond in de paparazzen van zijn oud-omke, die verstaan weer. Wij reageren, Moni Drachten. En we hebben gezegd van dat past eigenlijk het beste in uw collectie, dat we het veilig bewaren. En hij zei van ja, je maakt leak. Komt maar op, Helien. Dat hebben we dus niet. Ja, wat is de waarde ervan? Het is een puberfamke, een dijkboek van een puberfamke. Nou, daar heb je sowieso al heel weinig van. Is net zo volle van op de vrouw, denk ik. En wat ik nog heel bijzonder is, het is een Joodsfamke. Maar als ze in de oorlog omkomen, en het maakt het toch weer macaber. Hij rijdt de mem hier een moordenzaak op de Nijsteed. Daar is het skreun. Een dijkboek van de Joods famke, doch denken aan Anne Frank. Ik denk hoe jongens, ik denk hoe muziek. Het is goed wel mooi. Het is een zelfbewust famke. Ik heb wat hegere kringen, zo niet eens kennen, hegere middenstand althans. Maar ja, spietig genoeg had het tijdboekje 23 op. Ja, gang het maar 20 jaar langer terug dan wie dit inderdaad vooruitnijs worden. Ik heb een heel leuk avontuurtje gehad. Een heer uit een auto vroeg of ik ook een taartjeswinkel van de Meulen wist. Nee meneer, zei ik. Ik weet Ipes wel. Ik legde hem uit waar het was. Dag juffrouw, zei hij, nam zijn hoed af en ging heen. Het wie wel enigszins economische crisis, maar kennelijk in dit gezin net. Ze had door haar bondjaske, haar mooie nieuwe punskon. Ze zit in de bioscoop, ze speelt piano. Een onbekommerde jeugd. Maar daar komt me de oorlog een einde aan. En op zo'n 30-jarige leeftijd wordt ze met haar band vanuit de Transvaalstrijd naar de kampen deporteerd. Dat is natuurlijk heel bijzonder. Het enige filmpje van Joodse mensen die voortvoerd worden, in Europa waarschijnlijk, is mensen in Leeuwarden, Spanjaards lenen, Transvaalstritten. En hees waarschijnlijk is het dit filmpje. Op letter leeftijd dus, maar het rij ben. Bij het HCL wordt het dijkboek oertypt, inscand en van extra informatie voorzien. En het wordt een onderwijsproject. Je kan bijna letterlijk zien en lezen hoe het filmpje tocht. Er zijn foto's van op letter leeftijd. Nou, in het dijkboekje staan ik in een paar plaatsjes. Waarschijnlijk is dat het filmpje. Ja, het komt wel heel dichtbij. En dat is voor Ben confronterend en goed.